De rotten zoenen van deze heel instwatte pleats van de boerje naar het huis van de familie Bergsma komen. We hebben behoorlijke rattenplaag op het moment. En het is safier dat we zelf al steeds wat ratten pakken. Maar ik vind net dat dat mijn taak is. En er moet nou echt wat aan dienen worden, want ik vind het nou te gek in. Want de rotten zitten net alleen meer om een huis, maar ook erin. Nou, we hier een valdel zetten. Want we hier de jongens ervoor hier al wat stof van de stoel. We zeiden, die moes had hier een beetje aan die stoel zitten te fretten. En de jongens erop hebben de val hier weer bij die stoel zetten. We zeiden, dat komt er vast wel weer. En toen kwam dus we zijn beneden. En die val die wie oudgong en die rat die lag mooi hier. De boerman wil net voor de camera reageren. Maar hij vertelt wel dat de boel er al 15 jaar erbij luidt. En dat de Bergsma's dat wisten doet ze het huis naast hem kochten. Zelfs had hij ook 4 rutten van staan. En het onroene jalier had hij maar 1 vong. Ik zei er dat er wel dwaande is met het oprijden van het hiem. Maar het gaat net zo uit. Vooral omdat hij terug een operatie een skoft niet koe. De Bergsma's willen likwijls net langer wachten. Je wen je met je gezin en ik vind het nou net veilig en ik vind het verschrikkelijk. We hebben kansen genoeg aan de gemeente, we hebben onjoen bij de buren, de buurt heeft een brief die het is wel duidelijk en ik wil geen één in de regen steken, maar uw wanhoop is nabij. Wat moeten wij nou? De gemeente onderzoekt het nou of de veiligen zijn zoenens in gevaar binnen. Dan moeten we natuurlijk als gemeente nog kijken waar wij in staat zijn om daarop op in te breken, om daar iets echt aan te doen. Maar ik weet van een andere situatie waarin de eigenaar, en dat was niet bij ons in de gemeente, maar waar een eigenaar niet deed wat hij moest doen. En daar heeft de gemeente toen zelf opgelost en de rekening ingediend bij de eigenaar. Dus er zijn wel mogelijkheden, maar wij moeten voor Skarstelau nog even uitzoeken wat voor ons te doen is. Hoe een paar weken moet het onderzoek klaar wezen en wordt duidelijk of er wat aan dienen werkt in.